Well, van der is Januar de 26. 2021. Buiten op Niederschen kalt. Dat is 23 of zo krijg ik nu. En met de wind is het 33 graden kalt. So da wollen wir uns nicht lang buiten am Schneider sehen. Da setzen wir lieber Bernen. Grabbeln, was wir können vom Eten merken. Und von der will ich merken, was sie nahen Schmatta derne Tortillas dich. Und da wollen wir Tortillas merken. Die dürfen nicht rollen, die dürfen nicht kneten. Das ist bloß den Deeg erdieren. So deren Schmatta derne aus Pannkuchen. Und dann dort eine Pfanne jäuten und dann backen und dann Tortillas und dann met schobelen en dan pa dentro. So, ik wil weten hoe einfach dat is. Dat krijg je einfach als ruit uit een venster uit checken zijn waar het nu bestellen. So. Dat braucht nicht viel zum dat erdieren, so ik wil weten. Dankeschön. Gracias. Dankeschön. Okay, hier haben wir dann een viertel kuffel wittet mehl, een viertel kuffel warm met wuta. Krijg je veel wuta aus mehl en wat maizena een klein meer wuta bij. Hier haben wir eine Viertel teeläppel maizena oder cornstarch, also ein Verschtarkungsmehl. Und hier haben wir ein teeläppel Salz. Und da haben wir ein äteläppel schmolt. So, nu werden wir das alle addieren. Da das eine Schmatta ist, und dann werden wir Tortillas machen. So einfach. Das ist ein sehr kleines Rezept. So, je kann das verdoppeln, wenn ihr wollt. Okay, eerst wat we doen is dat we dat zaltje nemen. En dan dat cornstarch. Alle drie. Dan nemen we zo'n dikke stet. Dan doen we dat fijn degraderen. Van een paar seconden. Nou, wat we dan doen is dat je uit voor dat, we zijn de halfvoeter hier vielleicht nemen. Van ongeveer. En dan gaan we afhangen dicht te maken. En dan doen we hier dat een Schmatta jaft. En we hopen dat wordt niet verschrakelijk sehr spretzen, maar om daar is zo, check maar door daar ook maar. Zo daar kun je dan van een hier een proef met af te wijzen. Bij hem gaan nu al dit degraderen, maar het ene Schmatta is. Kijk het maar wuta. Nou wil ik het wijzen, maar we gaan zeer ver degraderen dat er geen klampjes zijn, die gaan geen klampjes bij gaan. Ja, nu wordt het zeer hier, een paar minuten, maar het fijn smakelijk is en dan doen we dat smolten maken. Dankzij. Okay, nu hebben we den zij hier fijn degraderen, dat, kijk maar dat. Een Schmatta is en dan doen we dat schmolt te maken, een eetlepel schmolt. Oder schmolt, waar je schminkschmolt hebt gehad. En dan doen we dat zeer fijn degraderen, kijk maar dat. Dat een Schmatta is. We willen van der mal niet tortillastig uitrollen. Nu hebben we dat bloß das dit met een schlijf en een pan en dan bakken. Zo, kijk maar dat. Nu is het zo fijn smaterig. Ik geloof, je kan dat zijn, niet? Nu werden het voor 10 minuten laten resten. Ik weet niet, maar die deeg moet ik verrijven. Ik had hier nog wel een beetje geslezen. Nu worden die laten 10 minuten erom zetten. Dit is een of andere half een grote schief. Als je even uitgegeten hebt, waar op een stal is zo'n zonneschijn zetten en met geresten. Dat is wat mijn onkel schon mal zegt. So. Ja, nu hebben we een Schmatta. Nu werden het laten 10 minuten resten. En dan werden we tortillas bakken. Dankzij. Ja, dann haben wir stinke da nu ein bisschen gedeckt, den Deeg. Nu wordt den door 10 minuten laten verrijven en dan zal het oven ab. Dankeschön. Okay, dan hebben we hier zo'n pan, wat ze naant non-stick, wat er niet zal ombakken. Dan doen we hier, daar ze staat en dan doen we de ganzen korsen staat. Dat is fijn. Dan wordt, du kijk mal dat, ganz, ja. En dan doen we door die brenner have weg, ganz op, dat brok weg. Nu hebben we sleuren, maar die wordt, afhangen een beetje dicht te bakken, dat kan je zijn, wat het schaft. En dan willen we die omdraaien. Kijk, dat zijn we die al eens hernieuw gebakt. En dan doen we die hier zo dit, draaien we die om. En dan doen we die een beetje zo ramdrekken, dat hij afhangt op te puffen, waar je meest moet zijn. Ja, kijk maar, nu hebben we deze gebakt, dat is een beetje opgepufft. En dan wat we dan doen, is dan doen we die hier zo, in een handdoek, fijn warm blijven.
En dan doen we de nächste. Die haben aber een sehr feiner geschmeckt. Nu de nächsten hier so staat. Nehmen wir die Pan und dann doen we deze staat. Plus dat die fein uitrandet. Ja, krak ze staat. Plus de raam houden. Ja. En dan leren wat is de stad allebei in de kei zijn waar je vangt te bakken. Dus eenmaal rondom de stad eerst. Dan draaien we die aan. Zie, de kei zijn is de ganz gewoon best gebakken. En dan nemen we blossen. Dan draaien we die aan. Dankzij. Ja, nu hebben we de nächsten gebakt. Dan worden we nog eens in stad en dan schafft aber sehr fein. Und da werden wir unkas merken. Da, was ist das? Krak ze dan, schiet dan wel. Da, sehr fein. Da, kann ich sein, wo die hastig backen lässt. Und dann drehen wir die an. Krak ze start. Ja, dan draaien we een beetje aan. Kijk maar daar. Zo je maar sehr fein. En einmal puffen die ab und einmal doen sie nicht. Aber das ist dann down. Die schmecken anyway. Die schmecken ein bisschen anders als anders gebackene Tortillas, aber die schmecken bloß sehr schön. Okay, hier haben wir ein paar Quesadillas mit ein klein bisschen Fleisch dabei. Kijk mal das. Das sind jetzt eine Tortillas, eine Schmatta dejch Tortillas. Haben ein bisschen Jalapenos, ein bisschen Jamon. Sehr fein, du, kijk mal das. Nu wil ik mal wiesen, nu wou ich schmecken. Naja, da werde ich mal schmecken. Das sind tortillas, Schmatta dejch Tortillas. Habe Quesadillas mit ein bisschen Jamon oder Schinkenfleisch dabei. Dann kann ich das hier schändlich heute Salsa. Und dann ist es immer selber dankbar sein für was Gott uns mit gesehen hat. Und nu werden wir das mal schmecken. Wow. Das ist korrekt, was der Doktor bestellt hat. Wow. Diese Tortillas sind so einfach zu machen. Bloß ein bisschen Schmatta hier in den Backen. Vlam die voll Schobeln oder Quesadillas, Cheese oder whatever. Ich glaube nicht, dass ich andere Tortillas backen. Mit das Cheese dabei, Jalapenos, ein bisschen Schinkenfleisch oder sogar Schobeln oder Fleisch, Tacos machen. Stinky Mom, hou die vast. Wir haben von jou sehr schön machen. Dankzij ich habe die Frau auch die Tortillas zu merken. Die haben einen besonderen Geschmack. Schmecken schändlich schön. Und wenn ihr durch die Fahrt wollt, das macht das vielleicht wird es auch. Die werden die Fnacken mit sehr rangucken. Und ich wollte kalt haben, weil immer haben. Macht das den Zähnen. Dankeschön, ihr kommt. Wow!